Vandaag zijn er 3 nieuwe video's met betrekking tot FIFA 19 uitgekomen. Hele zieke nieuwe futures zijn bekendgemaakt. Ik neem deze intro achteraf op omdat het de meest rommelige video's die ik ooit gemaakt heb. Ik neem het heel snel en heel kort after. Nadat de video's online zijn gekomen neem ik het meteen op. Dus het is misschien een beetje rommelig. Maar meteen gaan we kijken naar de eerste video. Het is eigenlijk gewoon een video die eigenlijk betrekking heeft met nieuwe skill moves. En je ziet gewoon een beetje nieuwe game faces. En dat is het eigenlijk wel. De minst belangrijke video naar mijn mening. Het gaat er gewoon meer om dat je meer controle hebt over de bal. Dat de gameplay wat dat betreft daarom beter zou moeten zijn. Er zijn nog meer andere video's. We gaan ook over Karimel praten in deze video. Hopelijk heb je zin in deze video. Doe je een blauwe omhoog. Abonneer op Twinity. En laten we massaal beginnen. Ik moet trouwens zeggen dat de nieuwe skill moves in deze video er best wel ziek uitzien. Skill move van Ribéry, ook een paar waar je een speler heel snel en makkelijk kan passeren. Zo lijkt het in ieder geval op deze trailer. Laten we maar hopen dat het ook in de werkelijkheid, als hij van 19 uitkomt, ook zo zal zijn. En dat het niet helemaal generfd gaat worden, tot het heel slecht gaat zijn in principe. Het ziet er allemaal mooi uit, ziet er ziek uit deze trailer. En dus hopelijk is het ook zo ziek als het hier uitziet. Dat is altijd natuurlijk gewoon een vraag bij EA. Blijkbaar zijn er dus nog meer filmpjes uitgekomen van EA. Die veel mensen waarschijnlijk nog niet hebben gezien, want ze zijn alleen maar op de site gereleased en niet zo groot aangekondigd als EA het heeft gedaan bij de andere game, ja, video zeg maar, die ze hebben geleased op Twitter. Dus ja, deze twee video's zijn ook nog net uitgekomen over de Dynamic Tactics en over het schieten. En vooral dat schieten, dat vind ik heel interessant. Dat is echt een nieuwe grote toevoeging, denk ik zelf, aan FIFA 19. Dus laten we die maar eerst even bekijken. Oké, jongens, daar gaan we. Hier zien we meteen het hele nieuwe, ja, je nieuwe idee, de nieuwe future, het schieten. Je ziet letterlijk een balletje aan beide kanten, is hier rood en in het midden is hier groen. En hoe, ja, dichter je bij komt, hoe langer je rondje inhoudt, gaat hij naar dat groene toe. En op dat groene moet je je balletje loslaten, denk ik. Dan dat is gewoon het nieuwe van schieten. Het zal heel anders worden. Het is toch altijd dat als je hem veel te lang indrukt, dat hij dan volledig in het rood zit. Dat hij veel te hard is. Als je hem te kort indrukt, dat hij dan te zacht is. Maar het is wel vet dat je precies weet en precies ziet hoe hard je moet schieten en wanneer je moet stoppen. Nu wist je dat niet heel vaak precies. Je moet het een beetje zelf inschatten of je 1 balletje of 2 balletjes nodig had. Dat wist je na een bepaalde tijd ook wel. Nu weet je gewoon, ik moet in dit groene stukje zitten. En dat vind ik oprecht een hele, hele goede toevoeging. Dat is dus de eerste video die uitgekomen is. We weten natuurlijk niet precies hoe het speelt, hoe het is. Dan komen we pas achter op de beta en op de demo. Daarnaast hebben we nu nog de Dynamic Tactics. Vind ik een iets minder interessante video. Er zijn wel een aantal leuke dingen aan te herkennen. Nou, we zien nu een aantal managers van de Premier League. Dat is op zich wel leuk gemaakt natuurlijk. En je ziet dat iedere manager van de Premier League zijn opstelling uitlegt, hoe hij speelt en of een tactiek daaraan vasthangt. En ik denk dat dat ook meteen het hele punt is van deze video. Ze laten gewoon letterlijk zien dat iedere opstelling ook eigenlijk een tactiek aan zich vast heeft wat je nu nog niet echt had. Bijvoorbeeld een 4-3 tactiek, dat ook echt veel aanvallender is. En een 5-3-2 tactiek, oeh, dat is moeilijk woord, dat het verdedigender is en meer op de counter gespeeld. Dus je kan het ook zelf meer instellen hoe je met een bepaalde opstelling wil spelen, hoe je de spelers wil laten bewegen. Het is toch, als het echt goed werkt, een enorm goede toevoeging. En ook deze video vind ik persoonlijk gewoon weer heel goed. Ja, tot nu toe, iedereen is heel positief over alles wat we van FIFA 19 gezien hebben. Het ziet er allemaal veel mooier uit. En dit soort toevoegingen, zoals die shooting toevoegingen en die tactieken, het kan de game helemaal veranderen en verbeteren. Dus ook dit, prima toevoeging van EA. En nu gaan we door naar de wishlist dingen. In deze video gaan we het hebben over een aantal van jullie ideeën. En ik heb een aantal ideeën van internet afgehaald. Vooral over career mode. Want er gaat iets gebeuren rondom career mode. En dat is heel logisch, want het is gewoon best wel slecht de afgelopen tijd, de afgelopen paar jaar. Dus bijna niks veranderd. En daarnaast is gisteren zijn 2 nieuwe EA Game Changer influencers aangesteld bij EA. En dat zijn beide career mode YouTubers. En ik denk niet tot daarom, of ik denk niet dat ze dat voor niets hebben gedaan, zeg maar. Ik denk dat ze daarom ook career mode willen aanpassen. Want anders zouden ze geen career mode YouTubers als game changers aanstellen. Dus dat is terzijde, dat komt waarschijnlijk er allemaal nog aan, de career mode aanpassingen. Ik heb mijn wishlist hier staan en die gaan we eens even doornemen. Kijk, ik had dus aan jullie gevraagd wat jullie graag willen zien om te stemmen op mijn Instagram. En wat ik eigenlijk vooral zag waren een aantal dingen. Die heb ik dan niet helemaal uitgelicht, maar het is dan vooral meer game modes, betere gameplay, dat soort dingen. Ik heb al een video gemaakt
gemaakt. Waar ik daar meer specifiek over praat. Die staat dan ietsje in beeld. Dan kan je op klikken. En dan kan je die video zien. Maar ik ga het toch wel meer hebben over echt specifieke dingen. Hoe EA het eigenlijk al kan verbeteren. En als je echt andere dingen wil weten, klik dan op het ietsje. Zo stuurde iemand mij een heel mooi bericht waar ik het ook ooit al een keer over heb gehad. Dat is namelijk de player of the month van iedere competitie. En niet alleen van de Premier League. Nou ja, in principe van de top 5 competities van de Calcio, van de Premier League, van de League 1, van de Bundesliga en van de La Liga. Dat zou allemaal kunnen. EA heeft alle licenties van de top 5 competities volledig overgekocht. Dus waarom zou er geen player of the month kunnen komen van de La Liga, van de Bundesliga, van de Serie A of van de League 1? Het zou kunnen. En dat zou heel vet zijn als we iedere maand gewoon 4 of 5 player of the month hebben. Je hoeft ze niet allemaal te doen natuurlijk, maar je hebt wel meer opties, meer mogelijkheden om zo'n goede kaart te krijgen. En misschien ook gewoon die kaartjes best wel goedkoop maken. Niet al te duur, want dat hadden we dit jaar. Dat vond ik een leuk idee en die gaan we dus zeker weten, ja, erbij zitten. Iemand anders zei nog, ja, campagnes, als je dat ook op FUTMOBILE hebt. Dat heb ik dus ook in mijn vorige video al besproken. Maar toch, ik haal het nog even aan, want ik blijf het een enorm vet idee vinden. Zoals de campagnes op FUTMOBILE zijn. Dus ja, dat hoop ik nog altijd ook gewoon graag te zien. Ik zag eens voorbij komen, wat eigenlijk, wat mij nou opviel toen ik het zag. En het klopt ook gewoon, een alternatieve kit op FIFA Ultimate Team. We hebben geen derde kit, we hebben maar 2 kits. En dat is best vreemd, want iedere club heeft wel 3 kits. Iedere topclub. En je kan ook 3 kits kopen op FIFA Ultimate Team. Waarom kunnen we op Ultimate Team maar 2 kits kiezen? Het zou toch veel zieker zijn als we gewoon 3 kunnen kiezen. Dan heb je tenminste niet altijd ook tot je dezelfde kit hebt als je tegenstander. Dan krijg je natuurlijk wel een probleem met FUT Champions waar je een uit- en thuis kit moet kiezen. Maar goed, dat telt de derde kit gewoon niet mee. Dus dat is gewoon een kleine extra verbetering die we misschien gewoon kunnen zien op FIFA. Het zal niet heel veel uitmaken of dat komt of niet. Ja, natuurlijk ook heel veel standaard dingen. Zoals bijvoorbeeld betere rewards in divisies. Dat wordt ieder jaar wel wat genoemd en ieder jaar doet EA er helemaal niks meer mee. Kijk, ik speel geen divisies. Ik denk dat heel veel mensen geen divisies meer spelen, omdat je er gewoon bijna niks voor terugkrijgt. Als je hele goede rewards zou krijgen, misschien een 100k pack voor winnen van divisie 1 in plaats van een stom kitje, of weet ik veel wat, een 50k pack voor winnen van divisie 2, heel veel coins, ja, dan zouden meer mensen divisies spelen. Als je toch die dingen niet omhoog haalt, die rewards, kan je net zo goed eruit halen. Hetzelfde geldt voor FUTDrafts. Pas die game mode aan na 4 jaar, of na 3 jaar. En anders, ja, het boeit niet veel, want niemand speelt het meer, omdat het gewoon niet meer heel relevant is. Dus betere rewards in divisies en in FUTDrafts, dat is ook echt nodig op FIFA 19. En dat zag ik ook heel vaak voorbij komen. En het laatste puntje is misschien ook wel meteen het meest grote punt van deze video, namelijk een online manager carrière mode. Nou ja, een online carrière mode, dat gaat hem niet worden. Dat is gewoon te ingewikkeld, te ja, lastig voor je om dat te gaan realiseren op FIFA 19. Een online carrière mode kan je wel een beetje aanpassen naar een co-op carrière mode. En dat zou zomaar wel kunnen. Een co-op carrière mode waar je dus met 2 man samen een carrière mode zou kunnen spelen. Waar je allebei de controller zou kunnen bedienen. Het is in principe bijna hetzelfde als PlayStation 4 SharePlay. En het zou best wel ziek zijn als je dus gewoon met een andere vriend die gewoon thuis zit. Jij zit thuis. Samen een carrière mode zou kunnen starten. En samen op die carrière mode zou kunnen spelen. Dat is zeker weten gewoon een mogelijkheid voor je. Het zou niet eens heel lastig zijn. Je hebt alleen maar online verbinding nodig. En ja, je moet gewoon samen een account kunnen opstarten. Dat is op zich iets wat EA zou kunnen toevoegen zonder al te veel gedoe. Dus dat zou het in ieder geval al een stuk beter maken. Kijk, persoonlijk vind ik carrière mode een van de leukste game modes van FIFA. Misschien wel de leukste zelfs op sommige momenten. Maar er zitten zoveel fouten en glitches in carrière mode dat ik vind dat die gewoon eigenlijk helemaal aangepast moet worden. Helemaal vanaf de scratch, helemaal opnieuw opgebouwd moet worden, de hele carrière mode. En dat er gewoon heel veel nieuwe elementen in moeten komen. Alle glitches sowieso ook eruit. En bijvoorbeeld hele oude dingen die erin zaten, moeten we terugkomen. Ze moeten weer bijvoorbeeld oefenwedstrijden kunnen aanvragen. Dat kon je vroeger kunnen doen. Je kon zelf je oefenwedstrijd uitkiezen. Je kon kiezen hoeveel van je tickets je daarvan zelf wilde houden. En hoeveel procent van de tickets naar je tegenstander toe ging. Dat bepaalde dus ook hoeveel geld je daarvoor kreeg. Je kon vroeger aan het bestuur aanvragen om extra geld te krijgen. Je kreeg natuurlijk niet de hele tijd extra geld als je het vroeg. Maar als je echt in nood zat, als je echt nog een paar miljoen of nog een paar ton nodig had voor je club om te overleven, om nog net een contract te verlengen of om nog net een belangrijke speler te halen op een positie die niet sterk genoeg was, dan kreeg je meestal geld van het bestuur, als het tenminste realistisch was. En dat kan ook zomaar af FIFA 19 toegevoegd worden. En het zou het ook in principe op zo'n moment realistischer maken natuurlijk. Een aantal jaar geleden kon je op FIFA zelfs je stadion en je bestuur en alles upgraden. Het kostte je gewoon geld, maar het had ook zin. Want hoe hoger je stadion, hoe meer inkomsten je kreeg van de ticket sales. Nou, het zou dus ook wel chill zijn als je die stadions nu gewoon maar zou kunnen upgraden. Als je bijvoorbeeld met een English Football League 2 club naar de Premier League probeert te gaan. Van de laagste competitie van Engeland naar de hoogste. Dan blijft je stadion toch niet zo klein. Dan wordt er toch een nieuw stadion gebouwd. Dan wordt er in ieder geval een stadion uitgebreid.
Het zou dus heel ziek zijn als we op FIFA 19 ook gewoon grotere stadions zou kunnen maken. Waardoor jouw inkomsten weer omhoog gaan. En waardoor uiteindelijk, ja, je betere spelers kan halen. En het laatste wat toch wel ook veel aangevraagd werd, is een nieuw of verbeterd, denk ik, trainingssysteem. Het nieuwe trainingssysteem wat geloof ik in FIFA 17 werd toegevoegd. Was echt wel goed. Dat was best wel vet. Je kon spelers eindelijk gewoon sneller beter krijgen. Maar nu zie je toch wel dat er ook best wel wat fouten in zitten. Je kan keepers heel snel trainen van 70 naar 85, om het zo maar te zeggen. Om best wel onrealistisch is natuurlijk. En je hebt maar heel weinig mogelijkheden om dingen te trainen. Misschien een bepaalde groep trainen, niet maar één speler, want het is best onrealistisch natuurlijk. Je kan zoveel dingen verzinnen hierbij en het moet gewoon gebeuren. Het moet gewoon op FIFA 19 gaan veranderen. En de hele interface vind ik dat ook anders moet gaan worden op FIFA 19. Gewoon zoals het vroeger was misschien. Het was allemaal beter eigenlijk erin worden. Het is een beetje afgezakt. Ze hebben het eigenlijk een beetje verprutst. Maar ik heb er absoluut hoop in dat op FIFA 19 Karimot weer hartstikke sick gaat worden. En gewoon weer een volledig nieuwe stijl gaat krijgen zoals het eigenlijk hoort. Nou goed, vandaag hebben we dus nieuws gekregen over FIFA 19. Het volgende nieuws komt geloof ik op 4 augustus uit. Dan zijn we misschien wel live, want ik denk dat er dan een FIFA livestream gaat komen. Die we dan live kunnen gaan meekijken. Ook met heel veel informatie over Ultimate Team, nieuwe icons en allemaal van dat soort dingen. De nieuwe kick-off mode. We weten nu al heel erg veel. En dit is denk ik ook de laatste video met wishlist dingen. Met dingen die we graag willen zien over FIFA 19 die ik heb gemaakt of nog ooit ga maken. En hierin deed ik dan vooral career mode uitlichten, want dat zou ik nog ooit doen. En dat heb ik nu gedaan. We zijn heel dichtbij al het nieuws van FIFA 19. We zijn ook best wel dichtbij al bij de release day. Bij de beta als je zo bekijkt. De beta is over 2 weken. En de demo is over, ja, ongeveer 1,5 maand. En dan, ja, daarna komt de game en de webapp al uit. Dus zo lang is het niet meer. En dan hebben we de nieuwe FIFA 19. Hopelijk zijn jullie een beetje gehyped voor dat nieuwe spel. Ik ben het wel. En als je een leuke video vond, doe dan vooral een blauw duimpje omhoog. Abonneer op Twinity. En hopelijk zie ik jou bij een volgende video weer terug. Later.